NDP-parlementariër Melvin Bouva vindt dat de samenleving beschermd moet worden tegen de prijsverhogingen van levensmiddelen en de nutsvoorzieningen. De recente prijsopdrijvingen zijn onacceptabel. Dit zei hij gisteren tijdens een persconferentie van de NDP in partijcentrum Osseer. Bouva stelt dat zijn partij tot vervelens toe haar stem zal laten horen om oplossingen te zoeken voor een gunstige leefsituatie ten behoeve van het Surinaams volk. En dat is wat we vragen van de regering. We weten dat het moeilijk is, ook met COVID. Maar kiest u voor het volk. Kiest u voor die samenleving. Weet dat wat er nu op ons afkomt zwaar is. De mensen kunnen dat niet. We krijgen dagelijks. En ik weet zeker een aantal van de... Alle parlementariërs krijgen de klachten. Want we horen ze ook praten in het parlement. Bouva zegt verder dat bij het uitstippelen van... het beleid ten aanzien van de gezondheidssector er geen goede prioriteiten worden gesteld door de ministers van Sociale Zaken en Binnenlandse Zaken. Volgens de parlementariër moeten de autoriteiten er beter op toezien dat de prioriteiten anders worden gesteld. Volgens hem is de gezondheid van de mens geen vraagstuk om mee te grappen. Ook de transportprijzen als gevolg van de brandstofprijsverhoging zijn volgens de NDP-topper een bijzonder groot zorgpunt. De transportprijzen. Bus is straks 10 SRD en morgen moeten de kinderen naar school. Mijn collega Para zegt 13 SRD. Neemt u een moeder met 3 kinderen, 4 kinderen, 3 routes. Daar praat de regering niet over. Daar praten bepaalde leden van het parlement niet over. Maar het is een mooi weerspiel om steeds maar terug te wijzen... De NDP-parlementariër geeft verder aan dat de regering de samenleving niet moet afleiden van de harde realiteit door steeds te praten over wanbeleid van de vorige regering. Bouva benadrukte dat de autoriteiten ervoor moeten waken dat het volk niet langer tolerant zal blijven. Bouva voorspelt dat het geduld van de samenleving zal opraken en zal zij nog meer in opstand komen.